Afrikaanse konteks moet hierdie steens terugstaan vir enige van die sogenaamde namiddagbykte en hoe jy het oorkom? Jo, is een goede vraag, baie goede vraag. En kijk, die ding is, omdat ik kom van Esten af en ik het gym toe gegaan, so ik heb al twee kanten gezien. Ik heb gezien Esten Laarschool en ik heb gezien Perels van Powerhouse. Een van die top rugbyskolen, Asset Lucian, ik rijd maar net in elkaar gespeeld, boys, hij Tompel, Roos, allerlei mannen. Als je van een kleine school afkomt, als het chip op je shoulder, van je weet, hij ook en hij kan zijn resources, die coaching, whatever, alles, hier spelers, beter spelers, quote unquote. Maar je voor één oomlik staan je niet terug voor één van die mannen. Maar ik zeg, waar je elkaar krijgt op je veld, oefenveld, als je de proeven gaat spelen in elkaar, en obviously die proeven is waar je elkaar nog gaan krijgen. En je meet elkaar, en je toets ons nog mannen, je toets elkaar, you know. So, één oomlik, geen zin terug staan van iemand die maakt die zaak, was het al twee mensen op je veld, voor dit voor de lichaam van hem te spelen. Hij komt naar, hij zal wat ik zeg. Ik ben ook een keer, dus is de jonge generatie. Ja,